Wat klinkt dat mooi eigenlijk. Boos op Bos. Hij is boos op Bos. En dat is Ralf Pans van de Vereniging van Nederlandse Gemeenten. Mooi. Ondanks het feit dat het inmiddels om 90 miljoen gaat... wat bij die IJslandse bank waarschijnlijk verdwenen is... omdat het mogelijk niet terug te halen is. Hoe komt u op 90 miljoen? Wij horen honderden miljoenen. Nee, inmiddels is duidelijk dat wat betreft de gemeente... het om 92 miljoen gaat, de provincies 128 miljoen... en de waterschappen 5 miljoen. Er even vanuitgaande dat de gemeenten in hun acties die ze nu gaan voeren... samen met de provincies dat geld niet juridisch terug kunnen vorderen... is dat geld weg. Bos zegt dan, dan is het misschien toch beter dat ik... dat bankieren voor die gemeente gaat doen. Dat betekent dat ze in ieder geval met een lager rendement rekening moeten houden. Ze hebben minder risico. Ik denk dat het op jaarbasis ongeveer 30 miljoen is waar je over spreekt. Het is toch wel vrij veel geld per jaar waarvan Bos zegt... nou, laat dat maar zitten als gemeente. Ja. Dat het om 15 gemeenten gaat die uiteindelijk meer risico hebben genomen... dan de andere gemeenten. Ja, mijn vraag was of we het hadden kunnen weten. Dat weet ik niet. Ik zou het echt niet weten, want we merken inmiddels... dat er waarschijnlijk wel al kennis beschikbaar was bij de Nederlandse Bank... die niet aan de gemeente werd doorgegeven. Hoe is het eigenlijk, want u bent natuurlijk heel professioneel... maar hoe is het eigenlijk om op een gegeven moment geen minister meer te zijn? Dat stelde voor mij niets voor. De rechterflank werd dat genoemd. Daar bevindt op dit moment zich ook Hans van Balen. Ja. En dan verlaten beide opeens die partij. Ja. Kijk, u kijkt naar die fractie van een afstandje. Ik kijk er van binnenuit naar. Het is een bijzonder goede fractie. Er zitten veel goede mensen. Mijn opvolger Paul de Krom zal mij snel doen vergeten op dat beleidsterrein. En zo zijn er nog meer in die fractie. Volgens mij is het de beste fractie in de Kamer. En die gaat zich heel goed redden. Hij gaat ons verlaten. Hij gaat naar een zonnig deel van het Koninkrijk. Henk Kamp. Nou, wat ik daar ga doen is zorgen dat die 3 kleine eilanden... daar 2 bij Sint Maarten, Saba en Sint Eustatius... en dan op hele grote afstand Bonaire. Die 3 kleine eilanden die weinig onderlinge banden hebben... die nu deel uitmaken van de Nederlandse Antillen. Die worden uit de Nederlandse Antillen weggehaald... en die worden in het Nederlandse staatsbestel ondergebracht. Het is geen fut, toch, hè? Dit is absoluut geen fut. Ik ben 56 en ik ben nog lang niet van mij af. Aanstaande zaterdag dan begint jouw nieuwe theatertour, hè? Ja. Samen met Leonardo Amoedo. Zo spreek ik hem uit. Klopt, ja. Dat is jouw gitarist. Ik zing nu een liedje van mijn vader... wat ik heel goed begrijp. En wat eigenlijk ook niet zozeer een echte liturgische functie heeft. Ik vond het gewoon een prachtig liedje. En de melodie ook heel mooi geschreven door Stijn van der Loo. En ik wilde het zingen. Maar ik probeer het eigenlijk te vermijden om liedjes van mijn vader te zingen. Want ik heb mijn eigen weg te gaan. Maar dit was zo'n duidelijk liedje, dat wilde ik zingen. Ik heb het ook eerst helemaal niet aan hem verteld. Ik ging het gewoon doen. En Leonardo speelt het zo prachtig. En we deden het. En tijdens de theatervoorstellingen werd dat liedje een ding of zo. Mensen vonden het prachtig. En ik kon er ook niet omheen. Ik voelde gewoon, waarom zou ik nou een liedje niet gaan zingen... omdat het van mijn vader is? Dat is ook heel krampachtig, toch? Maar ik ben er echt van overtuigd dat op het moment dat het mij overkomt... dat ik een liedje zing, dan overkomt het ook mijn publiek. Je gaat nu zo voor ons zingen. Is het dan, maar dat duurt nog wel een minuut of 10. Want Charles Groenhuizen staat in jouw voorprogramma. Straks is het laatste debat tussen McCain en Obama. Heeft het eigenlijk nog wel enige zin? Want ik geloof dat McCain net zo zakt als de Dow Jones. Dat is een wedstrijdje wie het hardste naar beneden durft. En wie? Dat is nog heel spannend. Vandaag was de Dow Jones, geloof ik, er even. Maar kort nadat McCain met Sarah Palin kwam... waarvan we dachten, daar gaan we nog een hoop lol aan beleven... maar dat valt ook wat tegen. Maar eigenlijk vanaf dat moment is Obama verder uitgelopen. Dus het effect van Palin, wat de Republikeinen hadden gedacht... en verwacht en gehoopt... dat is gewoon uitgebleven, heel simpel. Als je de Amerikanen vraagt wat staat bovenaan jouw politieke agenda... waar beoordeel je de kandidaat op? Dan staat de economie en de huizencrisis... en zeg maar het hele economische verhaal echt met stip op 1... en dan heel lang niks. En dan helemaal onderaan bungelt nog Afghanistan. Obama gaat zich presidentieel gedragen. McCain gaat hem aanvallen en Obama is zoiets van... aan mijn lijf, mij krijg je niet gek. Dat het slecht gaat met McCain vind ik jammer. Ik vind McCain een held en ik had het hem gegund dat het beter zou gaan. Maar je merkt ook dat hij president zou worden? Ja. Maar je merkt dat het hem uit de hand... Je hoort tot een paar Nederlanders die dat vinden, geloof ik. Veel van die tv-uitzendingen, als je het niet kijkt... dan is het met een lawaai en een gedoe... alsof de Russen of Chinezen zijn binnengevallen. Het is ook een soort paniekverhaal voortdurend. En dat dendert maar door. Was het voorprogramma naar uw wens, jonge dame? Ik was een beetje slecht bij stem. De tekst is dus van Huub Oosterhuis. Dat is toch wel voldoende onderstreept. De muziek is van Stijn van der Loo. En zij wordt begeleid door Leonardo Amoedo. Het optreden Ken je mij van Treintje Oosterhuis. Ken je mij?